het wel. Ja, ze redden het. Het is geen tweeskinverlenging. Het is Nee, niet we moeten wel achterlangs. Zie je wel? We moeten wel achterlangs. Hij is in tweede plek. Ja, tweede plek, waait. Dus Akram nou tweede plek weer? Ja, ja. Ga je dan tegen? Hij ging te veel voor de eerste en dan raak je tweede plek niet. Ja. Dus hoe dicht hij nog bij... Maar Heerenveen moet al slag omhoog. Ja, dus het kan nog inderdaad, hij zit er vlak achter. Dus kijk hoe dicht hij op elkaar komt. Kijk. Zie je dat? Dat is een mooi slag geweest hoor, midden op het meer. Maar hij moet nog slag omhoog. Ja, nu wel draaien. Nu draaien. Nu draaien. Ik doe helemaal niks te zeggen, want ik ga straks een mooi live commentaar van de gebroeders Gaarman. Dus ik doe niks met te zeggen. Geld is er net, maar de gebroeders Gaarman kind zou nemen als geld er mee ophaalt.